When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle. Pieter Jan die komt bij mij op een dag en die had een geweldig idee van een online pubquiz. En ze online, ik wil een eind af, maar ik wist net hoe het moest. Dus, maar hij heel wat bedacht. Hij zei, ik wil naar RTV NOF en we gaan het op televisie doen. Over heel Noord-Oost-Friesland. Nou, ik zei, dat klinkt goed. Ik in een dag wacht toch een beetje mijn ocht van alle negatieve berichtgeving. Het wie ik heel negatief, maar dat ik toch zoiets zie van wie kunnen wel een beetje fleurigheid broeken. Een beetje positieve dingen naar verjaardag. Nou, en toen kwam ik al heel redelijk gauw op het idee van om iets met een pubquiz te doen. Bouke Koning, die trof er. En die hier dat online quizshow, dat hier er al eens een keer dien en dat was een groot succes. Dus daar ben we op verder beduurd. Nou, ben er best wel, en zeker nou, sinds Wurg, een prutte online pubquiz, want die ideeën streef ik nog niet al bij mij ontstaan. Maar ik moet oors doen. En vandaar dat we dus together samen bedacht hebben van wie gaan daar een hossenbox bij bedenken. Met allerlei producten van lokale ondernemers. Nou, we willen wel wat positiviteit in de wereld brengen. Met kranten vol met coronaneus, al je negatief. Dus we dachten van, dit is positief en daar gaan we voor. Nou, er doen een dikke 160 teams mee. Dus dat is, maar rekken ik gemiddeld keer 5. Dus dat is ongeveer zo'n 100 man die het meedoen. En iedereen had zien hoe het aan wordt. Dus het zullen wel heftige discussies thuis worden. En ze moeten dus binnen 20 seconden antwoorden. Dus het moet ook nog snel. En de mensen die hier in de Hossenbos meedienen met de quiz, die binnen weten dat het alweer wat langzamer wordt. En vooral bepaalde teams die hebben nog wel even tijd nodig. Wat zien je vragen? Dus, maar dat kennen we net. Ze moeten nou tempo. Ja, wanneer dat er hier in dit mooie café weer een pubquiz georganiseerd wordt, ja, ik hoop dit hier nog. En het liefst ergens dan misschien in september na de vakantie of zo. Dat hoop ik voor Wessel sowieso. En dan krijg je er ook weer wat reuring van de mensen die hier altijd bij hem de pubquiz doen. Ja, ze kunnen zich natuurlijk voorbereiden. In de zin van goede internetverbinding. Telefoon, die moet echt 100% opladen wezen. Want het programma neemt best wel wat. Dus denk daar wel even om. En voor de rest is het zo, het ben gelukkig inderdaad meer keuze. Dus ja, de mensen van mijn leeftijd en van Wessel zijn leeftijd, die zullen misschien toch wel een beetje denken aan hun vroegere schoolexamens. Dat ze toch denken kennen van, nou ja, 12 bent sowieso net. Dus dan hebben we 50% kans, nou ja, dan kun je altijd een gokje wijgen. En denk er ook om, er zal wat vertraging op een lijn wijzen. Bij de ene zal dat 3 seconden wijzen, bij de andere zal dat 4 seconden wijzen. Dus jou wil zo snel mogelijk antwoord. Maar ik denk dat dat wel goed komt, want de quizmaster die gaat eerst jou 4 oefenvragen mee doen. Dus dan weet je ongeveer van hoe en wat.